De verkiezingen hebben ook in Tiel voor een hoge opkomst gezorgd. Als de cijfers vertaald zouden worden naar lokale verkiezingen, dan zou in Tiel de VVD de grootste partij zijn. In Tiel zijn 27 zetels te verdelen. De VVD zou er daar 6 van opeisen, de PVV 5 zetels en de P van de A, nu nog met 5 zetels vertegenwoordigd in de raad, zakt naar 2 zetels. Het CDA en D66 halen beide 3 zetels. De SP en GroenLinks zouden beide 2 zetels krijgen. De Partij van de Dieren, 50 plus. Forum voor Democratie en DENK zouden ieder één zetel halen. De ChristenUnie haalt net geen zetel meer. Bij de vergelijking met de gemeenteraadsverkiezingen moet worden opgemerkt dat de lokale partijen PVDB, Pro-Tiel en Sociaal-Tiel niet zijn meegenomen omdat zij als vanzelfsprekend niet landelijk actief zijn.